Vanavond zijn we te gast bij handbalvereniging MIC. De fusieclub tussen Marsda Meersen en Jasson Valkenburg die sinds dit jaar officieel van start is gegaan. Ik heb bij me staan 2 speelsters van het eerste team van MIC en ze hebben één ding gemeen. Ze komen allebei uit Valkenburg aan de Geul. Dames, stel jezelf voor. Ik ben Michelle Meertens, ik ben 25 jaar en ik speel middenopbouw en cirkel. Ik ben Ilona Lamerichs, ik ben 30 jaar en ik speel ook cirkel. Dus 2 mensen aan de cirkel, gaat dat goed samen? Heel goed. Ja. Ja. Jongens, eigenlijk hadden we hier met z'n drieën moeten staan. Wat is er gebeurd? Leg uit. Brande, onze keeper, die heeft met de promotiewedstrijden een bal tegen het hoofd aangekregen. En ja, sindsdien is ze eigenlijk een hersenkneuzing en moet ze weer rustig aandoen en alles rustig opbouwen. Dus ze zit nu thuis te rusten. En hoe is ze eronder? Ja, ze vindt het niet heel prettig. Ze was liever hierbij geweest. Maar ik denk dat ze met smart wacht dat ze ons op televisie ziet. Hoe is dat gebeurd? Gewoon een bal in een promotiewedstrijd gewoon tegen het hoofd en toen was het gebeurd? Ze stonden in de goal, het was geen doelpunt, dus ze had hem goed eruit gekupt, zoals ze dat in goed Nederlands zeggen. Maar ja, ze kreeg hem vol op haar voorhoofd toen een speelster probeerde te scoren. En met een brancard afgevoerd? Nee, dat nog niet. Ze heeft die wedstrijd gewoon netjes uitgespeeld, maar daarna was het wel ver gedaan. Toen was het einde oefening. Ja. Nou goed, laten we haar in elk geval vanaf deze plaats van harte beterschap wensen en hopen dat ze weer vlug tussen jullie en op het trainingsveld mag rondhuppelen. Dat hopen we heel, ja. Jullie handbalcarrière, jullie spelen nog niet zo gek lang bij MIC, dat kan ook niet, want de vereniging onder die naam bestaat pas 1 jaar. Vertel eens, Ilona, waar heb je overal gespeeld? Ik ben begonnen bij Veldbekwik, in het dorpje waar ik ook altijd gewoond heb. Daar heb ik tot 2006 gespeeld. Daarna mag ik je even interromperen? Volgens mij woon je er nog, hè? Ja, ik woon weer terug in Veld, ja. Even een uitstapje gemaakt naar Bergen, toen weer terug. En ik ben in 2006 heb ik 1 jaartje voor BFC in Beek gespeeld. En ben vanaf 2007 overgekomen naar toenmalig Marsda en nu dus nog MIC. En in Beek BFC Eredivisie gespeeld? Ja. Ja, leuke anekdote. Nou ja, het mooiste wat we daar hebben gehad is dat ik 2 wedstrijden Europa Cup heb mogen meemaken, omdat dat toevallig in dat seizoen voorkwam. Dus dat maak je niet vaak mee dat je met een bus richting Spanje gaat, helemaal vol met allemaal enthousiaste mensen. Dus dat was wel... En heb je ook gespeeld of heb je in de bus gezeten? Nee, ik heb ook niet heel veel, maar een paar minuten. Ik kan niet wel zeggen dat ik daar gespeeld heb. Dus dat is wel heel chic, ja, dat je dat in elk geval kunt vertellen. Ja. En in 2007 bewust teruggekomen? Ja, Mark van der Wallen was destijds trainer hier en die kende ik nog uit mijn tijd bij Veldbekwik. En ja, die heb ik toen benaderd of ik hier een keer kon komen meetrainen en van daaruit ben ik nu het 10e seizoen al hier. En Marsda, welk niveau was dat toen je terugkwam? Het eerste jaar dat ik er was het hoofdklasse en toen zijn we dat jaar ook kampioen geworden en het jaar daarna dus tweede divisie gaan spelen, wat we dus nu ook komend seizoen gaan spelen. Michelle, en jij, waar ben jij overal geweest? Ik ben begonnen in Veld en toen zijn we met de D'tjes kampioen geworden en toen ben ik naar Jasson gegaan. Vreemd, een kampioensploeg verlaten? Ja. En toen ben ik eigenlijk de hele tijd bij Jasson gebleven tot Jasson samen ging met Marsda en nu MIC heet. Ja. Ja. De club nu, hoe bevalt het? Hoe is die fusieclub? Is het in jullie ogen een beetje geruisloos verlopen of zijn er strubbelingen geweest? Ja, met de speelsters is dat eigenlijk wel vrij snel goed gelopen. Onderling is dat wel goed opgepakt. Ja. Ja, was het niet vreemd om vanuit, want ja, jij trainde hier al, maar was het voor jou niet vreemd om vanuit Valkenburg plotseling in Meers te moeten gaan trainen? Het is al snel gewend eigenlijk. Ja. Ja. Hey, jullie trainer Marcel Idink, wat kun je daarover vertellen? Wat is dat voor een man? Ja, een hele spontane, fanatieke trainer die ja, een goed oog heeft voor de groep denk ik en het ook in vrij korte tijd snel op de rit heeft gekregen om dit seizoen al te realiseren. Ben je het daarmee eens? Want zij zeggen, ik denk dat hij het goed voor de groep heeft. Nee, heeft het wel goed. Ja. Alleen de woorden waren nog eerst even wennen. We zijn een andere accent, maar daar zijn we nu aan gewend. En daar maken we grapjes over, dus dat is wel... En dat kan hij wel verdragen? Ja. Toch? Ja. Nou, jullie hebben nu verteld wat jullie van hem vinden. Fred Veuler, mijn collega, die heeft aan Marcel gevraagd wat hij van jullie vindt. Laten we daar maar eens aan gaan kijken. Daar ben ik benieuwd naar dan. Marcel, wat is jouw beweegreden geweest om een ploeg die uit de hoofdklasse, uit de tweede divisie gedegradeerd is, om die dus op te pikken in de hoofdklasse?
Dat is even wikken en wegen geweest, hè? Dat wel, want voor mij is het belangrijkste geweest om perspectief te zien. Niet zozeer om direct weer terug te keren, maar wel om opwaartse lijn meteen op te pakken. En goed, de groep bleef zo goed als intact. Ik kende de speelsters grotendeels, omdat ik vorig jaar nog met mijn ploeg van toen tegen ze gespeeld heb. Dus dan weet je een beetje hoe de lijntjes lopen. En als je daar dan zelf nog wat aan denkt toe te kunnen voegen, dan biedt dat mogelijkheden. En daarom heb ik met volle overtuiging toegehaald om hier die uitdaging aan te gaan. En dan heb je het zo goed gedaan dat je op de slotdag in Almere de concurrent dus voor paal zet. Want je gaat er overheen, je wordt dus kampioen. Maar je bent nog niet gepromoveerd. Leg ons dat eens uit. Ja, zo zijn de reglementen op dit moment. Dat is al jaren in handballand een discussie. We hebben 5 hoofdklasses in Nederland. En er zijn maar 4 promotieplekken beschikbaar in de tweede divisies. Waarvan er 2 zijn, net daarboven. Ja, en dan moeten 5 ploegen strijden om 4 promotieplaatsen. Heel scheef, want ik vind een kampioenschap moet beloond worden met directe promotie. In deze klasse, en bij mijn weten is dat ook de enige klasse waarin het zo is dat niet het geval. En moeten we nog, 23 april, hebben we nog promotie moeten bewerkstelligen met een halve competitie onder de 5 kampioenen. Oké, je hebt 3 speelsters uit het Valkenburgse nog in je bezit. Even een korte reactie. Brenda Bendemacher, de keepster. Wat zijn haar sterke kwaliteiten geweest? Verzaakt nooit. Aanvoerster Ilona Lamerichs-Kunjaerts. Loopt altijd voorop. Gaat er altijd door. En spelverdeelster Michelle Meertens. Ideaal om rust te brengen. Zo, dat was positief. Hè? Wat vinden jullie ervan? Ja, leuk om te horen. Ja. Goed om te horen dat de trainer zo positief is. Is je meegevallen? Ja. Ja, je weet nooit wat hij gaat vertellen. Nee. Hij was ook, dat heb je dan in het filmpje gezien, ontzettend blij met de promotie. En dat is ook voor hem de reden geweest. Hij zei eigenlijk van, ik zag mogelijkheden met dit team en daarom ben ik hier komen trainen. Ja, hij komt uit Venlo, dat is nog een afstand. Hè. De promotie, dat was natuurlijk het hoogtepunt van het jaar. Eerst kampioen geworden en dan nog die, laten we zeggen, die vreemde regel dat je ook nog promotiewedstrijden moet spelen. Hoe is dat gegaan? Die aandoen naar het kampioenschap en naar die promotiewedstrijden. Ja, de eerste week hebben we wel nog mogen gekken. Even bijkomen van kampioenschap en daarna zijn we eigenlijk wel vol gaan trainen om die promotiewedstrijden te winnen. En gelukkig hebben we er 2 gewonnen. En het kampioenschap, dat was een dubbeltje op zijn kant hè, in Almere. Ja. Daar is het inderdaad ook nog vrij spannend geweest of het wel ging lukken. Want de hele wedstrijd zag het er niet naar uit dat het onze kansen opvallen. Maar gelukkig vanaf de laatste 10 minuten ongeveer sloeg het dubbeltje wel onze kant op. En hebben we het kampioenschap kunnen binnenhalen. Wat was de uitslag? Het was in ieder geval ik geloof 24-23. 1 punt verschil, hè? Ja. En die promotie, wat denken jullie? Kan het volgend jaar? Lukt dat in de tweede divisie? Zijn jullie sterk genoeg? Ik hoop dat we bovenaan mee kunnen draaien. Ik denk sowieso dat het realistisch moet zijn om in het linker rijtje, zal ik maar zeggen, mee te kunnen spelen. Dus daar gaan we in ieder geval ons uiterste best wel doen met het hele team. Nou dames, dan wens ik jullie en mijn collega ook heel veel succes mee en hou er rekening mee. We gaan jullie volgen. Ja, Nou, leuk. Dankjewel. Dankjewel. Beste kijkers, dit was aflevering 3 van de Sporttafel. Ik bedank mijn gesprekspartners voor hun openheid en welwillendheid om hier toch voor het voetlicht te treden. En ik zou zeggen, tot de volgende keer.